Dames en heren, jongens en meisjes, welkom terug bij deze nieuwe video van F1 24 Driver Career Mode. Het heeft weer een aantal weken geduurd totdat er weer een video online kwam. De reden is gewoon simpel, werk. Gewoon gigantisch druk. Dus helaas, ja, zijn de uploads wat vertraagd. Wat die vertraagde zijn de driver ratings. Codemasters heeft weer een nieuwe badge online gegooid. Dat betekent dat Hulkenberg wat zakt. Kampioenschap is volgens mij zojuist even snel voorbij komen. Wat ook voorbij is gekomen is een update. En weer een geheime ontmoeting met Visa Cash App Arby. De jongens willen mij gewoon volgens mij al te graag hebben in het team. Volgens mij is het al de vierde keer dat een geheime ontmoeting plaats gaat vinden tussen mij en de teambaas. Volgens mij heet die Lawrence Mackies, maar dat weet ik niet zeker. Even kijken wat het team dan nu te bieden heeft. En onze hoop staat dus aan de rechterkant. Ik ga gewoon door met complete talks. Dus het kan zijn dat wij na dit seizoen in de RB zitten. Dus dat is weer goed gelukt. And asking around, and I'm delighted to say that the team are none the wiser about us chatting with anyone else. And the meeting went well too. En de volgende race is in Nederland. Ik verwacht daar niet zo al te veel. We zijn gewoon niet goed daar op het circuit. De auto is ook gewoon niet goed. Dus ik ben zeer benieuwd wat dat dan gaat brengen. Vorige race is punten gepakt, 8e. En kijken wat we hier dus kunnen gaan doen. Auto wordt niet veranderd, helm wordt niet veranderd. We gaan gewoon lekker beginnen voor de kwalificatie. Daar gaan we dan. En zoals jullie kunnen horen heeft Codemasters een update uitgebracht over het geluid van de Formule 1 wagens. Nou, dit geluid klinkt dus van de Ferrari motor. En ik zou je zeggen, dit klinkt niet best. Dit is geen Ferrari motor. Het klinkt net gewoon als een Honda motor uit F1 2016. Het geluid is gewoon verschrikkelijk. Codemasters moet dit gewoon terug gaan draaien, want dit is gewoon niet realistisch. Wat wel realistisch was, is volgens mij dat Verstappen de snelste tijd hier heeft neergezet. Kijk maar, daar dus. Snelste tijd voor Verstappen. En ik met groen in sector 1 en 2 probeer er nog wat van te maken. Ik verwacht hier eigenlijk niet zoveel bijzonders. Het motoronderdeel is wel wat aan de beschadigde kant. Kan je zien door helemaal rechts te kijken, daar is wat oranje. DRS geopend. En dan kom ik toch nog tot een P10. Goeie eerste ronde. En dan hebben we daar Pierre Gasly. Met nog ongeveer 1 minuut op de klok. En dan raak ik Gasly. Dat betekent dat mijn voorvleugel beschadigd is geraakt. Ik laat hier iedereen voorbij. En ga nog proberen met die kapotte voorvleugel om nog een tijdsverbetering te gaan noteren. Ik ben eigenlijk bang dat dat niet gaat lukken, maar je weet me nooit. DRS geopend. Hopen dat ik niet al te veel last krijg van de downforce die ik nu mis in de bochten. Helaas in bocht 1 gaat het al wat mis en daar verlies ik al een paar duizenden op mijn eigen tijd. Einde van deze laatste ronde in Q1 en helaas 14e boven mijn eigen tijd. Geen tijdsverbetering, het wordt de laatste plek in de thuisrace van ons, van mij eigenlijk. En Nico Hülkenberg pakt ons alweer in de kwalificatie. Jammer, maar helaas. Max is voorlopig het snelste. Hülkenberg naar P11. En ik dus op een laatste positie in de kwalificatie voor de Grote Prijs van Nederland. Het is wat het is. Jammer van die tweede run. En is het op naar de wedstrijd en kijk wat ik dus kan gaan doen. Daar gaan we dan.
For years, the people of Zandvoort fondly recalled the Grand Prix they used to hold. And then came along Max Verstappen. Across Europe, the Orange Army sold seats and seats and seats. And now they have their own Grand Prix. It is time for race day in the Netherlands. 2.6 miles then make up a lap here at a wet Zandvoort circuit, where some tricky braking zones and sudden drops can make it all too easy to slide off into the gravel. 14 corners overall, and a 678 metre main straight will provide the best chance for overtaking. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. World champion Max Verstappen starts from pole position, and Lando Norris lines up alongside. Considering the rest of the grid, we have Fernando Alonso, Leclerc, Sainz, Hamilton, Oscar Piastri, Perez, Russell, Stroll, Albon, Tsunoda, Ricciardo, Bottas, Ocon, Sargeant, Hülkenberg, Gasly, the Professor, and Zhou Guan Yu. Which of these talented drivers will come out on top today? It's race day, it's gonna be a thriller. I'm Alex Jakes, alongside me is Naomi Schiff. Now, those final hours before a race, did you have a routine? Well, every driver certainly has their own way of preparing themselves before a race. But I can tell you that pre-race rituals are a real thing. When I was in go-karting, I used to touch every wheel in a specific sequence before I got into the kart. And then I stepped up to cars and had a specific set of fireproof base layers just for race day. So watch the drivers when they're on the grid. Some may be sitting on the floor and isolating, others may be up to other things that they do. But these little things really help their minds get ready for the race. Back of the grid's not what we're aiming for. See if you can make up a few places at the start. Nou, het advies is duidelijk van de engineer. We moeten een aantal posities gaan winnen tijdens de start van de race. En geen stopper. En ik neem wat extra brandstof mee. 2 rondes maar. Ik verwacht hier niet al te veel spektakel. Kijken wat we kunnen gaan doen vanaf een 19e positie. Volgens mij heeft Guangyu Zhou een gridstraf gepakt. Weet ik trouwens niet zeker. Lampen uit voor de formatieronde. En hier dus banden en remmen en motor op temperatuur zien te behouden. Duidelijk doel dus. Op temperatuur brengen voor het einde van de eerste ronde. Eigenlijk van de formatieronde. Einde van de formatieronde en jawel, de banden, de remmen en de motor zijn op prima temperatuur gebracht door mijzelf. Zometeen aansluiten op een 19e positie. Dan gaan we gewoon beginnen voor aflevering nummer 7 van F1 24 Driver Carré Mode. Met mijzelf dus op P19, Hülkenberg op P17. Lampen gaan aan voor de grote prijs van Nederland. En ze zijn uit en we zijn onderweg. Ik kom prima weg. Gasly komt slecht weg. En pakken hem daar al gelijk bij de start. MGUK heeft al een probleem. Had daar bijna Nico Hülkenberg geraakt. Pakken hier mooi 2 auto's buitenom. Lukt dat? Nee, dat lukt niet. Want ik kom daar op het gras. En moet ook Guangyu Zhou hier voor mij zien dulden. Pak hem wel terug. Mooi aan de binnenkant. Beetje stoeien met de Chinese coureur. Beetje wijdduwen. En dat lukt. P19. Geen positie gewonnen. Hülkenberg en Gasly hebben het met elkaar aan de stok voor P17. En daar ga ik een beetje te veel met de linker achterband op het gras. Dat betekent dat de auto de controle is kwijtgeraakt. Geen grip. En rijdt nu als laatste. 5e ronde pas, als we daar zijn aangekomen bij dat groepje jongens. Onder andere Guangyu Zhou, Nico Hülkenberg, Logan Sargeant. Die houdt de boel daar op. Verstappen noteert de snelste raceronde.
en kijken wat ik zo meteen kan gaan doen in begin ronde nummer 6 van de race. Met de ERS die is ingeschakeld op Guang Yuzhou aan de binnenkant. En pakt er ook gelijk Nico Hülkenberg mee, jazeker. Twee vliegen in één klap. Op naar de Amerikaan Logan Sargeant. Die nog in deze gamefile zit. En met het moeite met de tractie. De achterbanden gaan er denk ik al aan. Einde ronde nummer 6. Ik kijk hier aan de binnenkant en Sargeant verremt zich daar. En zo betekent dat Nico Hülkenberg ook een plekje is opgeschoven. Verstappen weer bij de snelste race ronde. Is lekker op dreef. Zometeen ronde nummer 7 alweer in de wedstrijd. Deze ziet er goed uit, alleen de banden moeten wel aan het einde van de race nog gewoon goed zijn. Dus eigenlijk komt het op neer, bespaar je banden wat. Wat naar Ricciardo is 3 seconden. 10 ronde van de race, ik heb het lastig met de achterbanden. En Nico Hülkenberg zit al dichter bij mij te komen. Het gat is ongeveer een seconde. Minder dan de seconde 19 en daar krijgen we een teamorder om Nico Hülkenberg voorbij te laten, zodat hij het gat naar Ricciardo kan gaan dichtrijden. Een directe teamorder van Haas. Ik ben het daar eigenlijk absoluut niet mee eens. Ik denk ook niet dat we Hülkenberg voorbij gaan laten in deze race. Waarom? Wij staan er beter voor in het kampioenschap. We hebben tot nu toe alle punten gepakt voor Haas. Hülkenberg heeft niks gepakt, terwijl Verstappen zelfs raceronde heeft gepakt, alweer. Dus ik denk niet dat we dit gaan doen. Einde ronde nummer 12. Teamorder is zometeen voorbij. Hülkenberg niet voorbij gelaten aan ons. Aan mij eigenlijk. Ingenieur is niet blij, maar goed, dat boeit mij helemaal niks. Nu proberen naar Ricciardo toe te rijden. Gat is nu 4,8 seconden, 4,9. Groeit en groeit inmiddels. Hülkenberg heeft een achterstand van 17e. Ronde nummer 20, als het daar geel is in sector 1, want Max Verstappen is uitgevallen in de race. Leider in de wedstrijd valt uit en Lando Norris voorlopig aan de leiding. Virtual safety car op de baan geroepen. We moeten een positieve delta gaan aanhouden. Pace eigenlijk meteen vertragen. We kunnen dus nu in bezwaringsstand van de brandstof en de ERS. En dan zitten we zometeen in ronde nummer 21 van de wedstrijd. Nog 4 rondes te gaan in de race. 20 minuten nog lichte regen. En dan denk ik dat het op gaat klaren. Herhaling van wat er zo net is gebeurd met leider in de wedstrijd Max Verstappen. En de motor houdt het voor gezien. Honda motor kapot. Of een ander onderdeel. Ik zie geen rook uit de auto komen, dus ik denk toch een ander onderdeel van de motor. Het is niet de versnellingsbak die ermee op is gehouden. 0 punten in zijn thuisrace. Pijnlijk, pijnlijk, pijnlijk. Ronde nummer 24, als de banden er wel aan gaan. Heel veel jongens duiken naar binnen voor een verse set inters. Ik blijf gewoon buiten op deze banden rijden in de hoop dat er nog iets gaat komen. Op dit moment een 16e positie. Gasly is dus naar binnen. Hetzelfde geldt voor Ocon, Bottas, Lewis Hamilton en George Russell. Laatste ronde loopt voor de Grote Prijs van Nederland. Komen terug op een 13e positie. Voor Esteban Ocon in de laatste ronde van de race. Dat is 1,4 seconden. Hülkenberg pakt hem trouwens terug. Sorry, Ocon pakt Hülkenberg terug. Ik merk al gelijk dat de achterbanden eraan gaan.
1,1 seconde. Ocon rijdt dat gat razendsnel dicht. Hamilton nog buiten de punten. Onze directe rivaal in het kampioenschap, Charles Leclerc, wint de Grote Prijs van Nederland. En Hamilton pakt toch nog Ricciardo voor een punt. Ocon is helemaal naar mij toe gereden. Want ja, ik rijd dus op die 25 oude intermediate banden. Wat kan Ocon hier nog doen op het rechte stuk? Kijk naar de binnenkant. Maar dat lukt niet. Probeerde daar nog misschien aan de buitenkant, lukt ook niet. Russell pakt geen punt. Ricciardo pakt geen punt. Wij pakken geen punt, want Hülkenberg finisht ook buiten de top 10. Maar ik zelf vind dat ik het prima heb gedaan. Van P21 naar een P13 met een geenstopper. En pakken dus ook Ocon. Goed gedaan, prima race. En is het op naar de volgende. He's left the field behind. Charles Leclerc wins it. And you can really tell that they're taking this one step at a time, one race at a time, and getting the points on the board when it matters. That's what it's going to take, consistency and the bigger picture. Ferrari are at it again. An excellent performance at today's Grand Prix. And they're certainly a team that know what they're doing out there. Uitslag van de wedstrijd: Charles Leclerc pakte dus de overwinning af van Verstappen. Sainz maakte een Ferrari 1-2 van Piastri naar het podium. Perez 4, Stroll 5, Norris 6, Tsunoda 7, Alonso 8, Albon 9 en Lewis Hamilton pakte het laatste punt. Ikzelf dus naar een P13. Met een geenstopper. Heel veel jongens hebben trouwens een geenstopper gedaan, zie ik. Hülkenberg 16e en Stroll gaat zich ermee bemoeien. Wij zijn terug verwezen naar een 11e positie. Leclerc, Verstappen, verschil is 3 punten nog altijd in deze race. En nog 3 rondes te gaan in het kampioenschap. Door naar de beoordelingen. Ziet er ook gewoon weer goed uit. Recognition. Nog altijd 44% voor mij, 56% voor Nico Hülkenberg. Kijken of we daar volgend seizoen ook nog mee gaan samenwerken. Want ja, Visa Cash App RB zit continu met mij te overleggen. Ik zag helaas wat van de Power Unit Consultant. Focussen on upgrades to our powertrain. Weer een update binnen van de powertrain. Even kijken wat we nog kunnen gaan bestellen van de onderdelen die we kunnen gaan halen. Nog eentje van de MGU. Sorry, dat zeg ik helemaal verkeerd. Van de powertrain, dat is tenminste gelukt. En kopen nog eentje bij, jazeker. Dus 3 onderdelen van mij en eentje van Nico Hülkenberg. Dus maak totaal 4 onderdelen komen eraan. MGUK is wat beschadigd, maar goed, dat geeft helemaal niks. Ik ga deze video trouwens afronden, mensen. Ik hoop dat je genoten van deze grote prijs en video. Heb je genoten, beloond dan zeker met een like. Heb je niet genoten, dislike de aflevering dan. Vertel me waarom je het leuk vond. Ben je trouwens nieuw op mijn gamekanaal? Abonneer dan voor meer hopelijk wekelijkse Driver Kremel content. Probeer nu even minimaal 1 video per week te uploaden. Ik heb nogal druk met werk, dus ja, sorry daarvoor. En volg me even op de sociale media. Mijn gebruikersnamen staan in de beschrijving.
Dit was het journaal mensen. Tot de volgende keer bij een nieuwe video op mijn kanaal. Gaan we verder met meer Formule 1 content. Tot de volgende keer.